welkom bij dat is die in de camera. Hoi. Welkom bij Tonny's Vanille-tip voor Zinderweer, een programma over platen. Vanavond heb ik als gast Danny Martens. Danny heeft... allereerst moet ik me verontschuldigen, want het is, je zit natuurlijk, het is, rock'n'roll hè. Maar het is Oktoberfest, man. Ik heb nog geen tijd gehad om de wijn te verwisselen. Maar Danny, de host, een thema voor deze uitzending, waar was het over hebben? Ja, deze is me gevraagd toen. En ja goed, ik heb ook zo'n kastje toestaan, dus ik ben door de platen heen gaan snuffelen. En toen zei het van nou, in mijn kast staan best veel platen van bands die ik echt geweldig vind. Die ik nog nooit live gezien heb op het podium. En wat er waarschijnlijk ook niet meer van gaat komen. 3 van de 4 platen die ik heb metgenomen, gaat dat ook echt nooit meer met gebeuren, want die zijn inmiddels himmelen. En ene band Madness, daar hoop ik nog een keer te zien. Waar wil ze mee beginnen? Wat heb je als eerste? Ik begin met Jeff Healey. Uit Canada, afkomstig gitarist, voor misschien heel veel u wel bekend, weet ik niet. Dat is de Blenje, bluesgitarist. Dat is de Blenje, bluesgitarist. Dat heb ik op Roskilde gezien. Ja, ik ga heel erg met die wit willen gaan, maar helaas, dat hebben ze me toen niet gevraagd. Ik koos waarschijnlijk ook niet naartoe. Jeff Healey, voor mij echt geweldig. Ik heb ooit de guts gehad om hem een mailtje te sturen en te vragen of ooit naar Limburg zou willen komen, naar Pinkpop of whatever. Het verbaasde me dat ik toen een mailtje terugkreeg via zijn vrouw. En dat ik later weer storf ook een mailtje terug kreeg van hij is afgelopen avond is overleden. Och nee, dat meent ze niet. Het Gans op het led heeft er nog een switch gemaakt van echt blues, wat vandaag ik gaan luisteren, naar jazz. Is toen ook trompet gaan spelen. Ja, waanzinnig. Jammer dat er... Hoe gaan we naar luisteren dan? Welk nummer? Hideaway, totaal instrumentaal. Ik vind het een geweldig nummer. En vooral het bedenken dat er dit speelt zonder dat ik kan kieken. De gitaar altijd te short liggen. En veel zo dit spelen en hij speelt zo, Hou de gitaar. Speel nog liggen of niet? Nee, hij speelde wel gewoon als de gitaar zo, zoals een zwanger. Wie heeft er zijn gitaar mee spelen? Weet ze dat? Volledig zelf. Geen les gehad of niet? We hebben hem dan een dek, is hij stroommuzikant geweest? Nee. Helemaal Roskilde heb ik hem gezien. Dit is een gans LP vol met blues. Ja, bluesrock. Ja. Nee, maar wat bijzonder dat zo'n mail krijgt met een vrouw en vraagt naar dat er staat. Ja, dat vond ik, ik weet niet of het op de achterhoofd, maar even in die week, dat vreemd gehoord op de radio. En toen kreeg ik inderdaad in die week een mailtje. Dat vond ik wel... Hebben ze dat mail nog? De mail heb ik nog op de mail. Hoe lang is het geleden? Goh. Overvruchtig. Het zijn emoties. Het is het moment dat ze me zinzoomen met die kronen. Ja. Jeff Healey, helaas. Je kent ze niet meer live zien. Ja. Wat is de volgende band? Ja, de volgende is een brugsje, nou eigenlijk de volgende 3. Ik heb ska en reggae gekozen. Deels natuurlijk te danken aan dich. Toen was ik besmet met vooral ska. Ben ik het? Toen was het shout. Die zich nog de zaak in geleid. Ze hebben me gewoon een koffer metgegeven met allemaal wereldmuziek. Daar zat ook ska in. En dat was voor mij toen geen niets. Dat is ook wel al heel lang geleden. Ja, feestmuziek. En zo wie het besmet dat we inmiddels onderhandelingen hebben gedaan. En binnenkort samen misschien nog een keer. Misschien nog wel. Houd Facebook in de gaten, vertel me dat. Madness. Madness, en een band die ik misschien wel nog een keer live kan gaan zien, want ze bestaan nog steeds, ze toeren nog steeds. En dit is VS. Nightboat to Cairo! Niet kijken, want dan zweet de platen. Sorry, je moet stil zijn. Hier raakt ze mee in de ziel. Dit is...
zijn inderdaad met het plannen bezig, maar er is inmiddels wel een Facebookpagina. Maar... Jongen. Wat wil ze nog te vertellen over Madness? Ja, toch, ik ben niet zo'n kenner van allemaal achtergrondinformatie. Daar ben ik heel eerlijk in. Ik heb wel van alles gaan vertellen, maar dan is het waarschijnlijk toch allemaal niet voor. Voor mij geldt de muziek en voor mij radio's. Dat is die Madness in ieder geval. Dat heeft een beetje met onze weerband ook te maken. Spelen gewoon een hoop ska. Ja, ik vind het geweldig. Sorry, dat een beetje mijn blub heb net wat op zijn nieuwe volgende is. Nou, zet ik dan maar klaar. Hoi, een chique plaat. Vast de loven. 1, 2, nummer 3. Ja, wat is de volgende dan? Volgende is Bob Marley. Ook inmiddels die dat hele grote orkest erboven. Natuurlijk ook al heel lang. Uit Jamaica. Ik kan me vooral herinneren dat Stoel waar live heb gezien. In Geleen, in de ijshal, in de oude ijshal heb ik Bob Marley gezien. Oh, ik hoorde weer. Ik heb me wel herinnerd dat ze mij voor het tweede CD liet zien, Babylon on Bas. Babylon Bas, de hoes klopt niet. Oh, en dat er inderdaad een foto op staat. Ja, ik zie een foto op de hoes. Dat ze zo eigenlijk een zitter spelen samen, dat is toen gangen nog geleden. Toen heb je er geworden! Maar toen hebben ze zitters nog op de hoes. Nee, ik heb gekozen voor jamming van deze plaat, Best of Bob Marley. Ik ben een jaar of 10 geleden ben ik in Gambia geweest, Afrika. Daar wordt heel weinig, wat er wel wordt het zo bestromend dat we een aggregaat hebben. En er wordt de hele avond alleen maar reggae gedraaid. En John Barre, die wordt toen niet. Nee, de vrouw van John Barre wordt toen niet, sorry. En John heeft me toen in de situatie jamming laten werken. En sindsdien is dat een plaatje die gaat in mijn hoek in de kop. Geweldig. Voor jullie die niet kennen, geweldig. Luisteren. Ja, maar je kent toch iedereen? Ja, dat valt me niet af. Is het de goeie? Doe bent de dishockey, ik heb ze hem opgezet. Nee, dit is hem zeer zeker niet toch? Wat vooral? Jamming, ja. Nee, dit is de laatste. Wacht, stop, wacht. Nee, dat is sorry. Gauw, ja, maar. Dit is live, dit kan gebeuren. Met dat gekleurd vinyl, dat werd ze even niet. Wacht, hoe is. Ja, dit is. Ja, man. We weten toch dat Bob Marley in het begin ook ska heeft gemaakt. Er is niks mis mee. Zeer zeker niet. Maar ik heb hem inderdaad live gezien en net zoals Stoel, een gigantische fan van. Echt. Horen de luisteraars er nog? Ja, maar dat hij niet gerookt mag werden. Gelukkig. Weet je wat ik wel eens heb? Als ze dan van die platen draait van goed, wieso de muziekwereld eruit hebben gezien als die nog in leven was. Maar dan heb ik het ook over Jimi Hendrix of over van Nirvana. Dit worden toch jongens, die worden alleen maar positief. Die deelden goed, die goven weg. Dat is toch... Ja.
helaas. Maar ik heb hem wel live gezien. Ja. Laat van me snel even gaan op de volgende plaat. Want Wat heb ze bieden, wat heb ze een bieden? vriend van mij. Ja, Amy Winehouse. Wordt bij ons thuis ontzettend veel gedraaid. Mede dankzij mijn cadeaudochter Hinde. Die vindt dit helemaal geweldig. Is ook chic. Afgelopen december zijn we weer met het ganse gezin naar Londen geweest. En daar hebben we in Camden hebben we de Amy Winehouse Tour gedaan. Een aantal uren wandelen door Camden en door van alles gezien wat met haar te maken Camden heeft. is een week in Dat is een Londen. week in Londen. En ja, indrukwekkend. Ik heb de documentaire een aantal keren gekeken. Ik heb wat me ontzettend raakt. Zo'n jong meisje wat voor mij in ieder geval een ontzettende grote, getalenteerde dame wordt. En die zich dan zo naar de kloten heeft gezopen en gespoten en weet je wat ze allemaal net gedaan. Laatste plaat die ik heb metgenomen. Nummer bekend voor de lui die de BW-band alles hebben gehoord. Verspelen dit in een Limburgse versie. En nogmaals, maar misschien binnenkort live op het podium met een andere band. Dit is VS. Ik zou dit... Nee, dat gaat niet, slechte plaat. weet ik. Monkey Man, Amy. Die was hij ook samen of niet? Dit is gelukkig in de studio opgenomen, maar voor de lui die dit leuk vinden, zoek het eens op YouTube. Er zijn filmpjes, niet fijn om naar te kijken, maar ze hebben nog wel eens een glaasje op voordat ze het podium opging. Ja, maar Danny, wat deed je voor werk? Wat ik voor werk doe? Ja, wat deed je voor werk? Ik werk onder andere met verslaafden, als je daar kant op wilt. Ja, maar dit verhaal, dat moet ik toch raken? Dit komt toch heel kort bieden? Er maakt ze ook dagelijks volgens mij talenten met die helemaal naar de kloten gaan. Nou ja, goed, gelukkig ondanks verslavingsproblematiek kennen jullie soms toch nog heel veel. En daar proberen we ze in het werk op te richten. En natuurlijk kijken wat we met de verslaving kunnen doen. Maar dat is de verantwoordelijkheid natuurlijk van de lui. Ja. En net van de ouders, want die hebben niet oversteeks gelaten vallen. In dit geval wel, ja. Ja, Monkey Man. Ja, Danny, van het ganse rieken, zou ze hier nog herkennen? Ja, goed. Hou mich maar, wanneer? Ik weet het wel. Ik liep al. We gaan in ieder geval naar de selector en naar de beat. Selector en de beat, Ja, maar hè. Dus dat is chic dat ze er was, dat ze die verhaal woens delen met de lui. Nogmaals, voor de lui die zelf ideeën hebben over platen of een verhaal hebben bij een plaat, mail even, bel even, reageer op het filmpje. En we weten, 7 uur strak hier in het programma terug. Amy Winehouse, Monkey Man. Zullen we er een drinken dan? Kom we doen. Water. Altijd. Hoi. Hoi dan, bedankt voor het kijken en het luisteren. Zullen we het toch zeggen? Stiekem zeggen. Hashtag Spartacus. Nu op Facebook. Spartacus. S-K-A-S-T-A-C-U-S. Dit weer vertellen.